Je kan daar ook lekkere cakejes halen, mocht je dat willen. Rainbow cake is zeker een aanrader. Die is echt lekker. Heb je niet het gevoel dat iedereen bovenop je lip zit? Want het is allemaal wat verder uit elkaar. Gevestigd in... dat kwam er lekker uit. Gevestigd in Willemstad. Bon dia, mensen! Ik wou het net gaan doen, maar... Bon dia, mensen! Mijn naam is Lars Wichtson en naast mij zit Claudia. En superleuk dat jullie weer kijken op deze maandag naar de nieuwe 5 series. We gaan er wel eentje doen die we al eerder hebben gedaan. We gaan het namelijk hebben over lunchtentjes. Ik sloeg er wel eentje zitten. Ja. Maar er zijn er zoveel op Curaçao dat we eigenlijk niet... Laat ik deze even op stilzetten. Dat we eigenlijk niet het kunnen omvatten in één serie. Omdat het niet onze top 5 is, zeg maar. Dus we laten eigenlijk van alles zien waar we in ieder geval lekker hebben geluncht. Wij zijn namelijk niet heel moeilijk. Nee. Dus, en het is ook niet te doen om ergens een top 5 van te maken, vind ik. Dus waarschijnlijk komt er zelfs nog een derde serie hiervan. Ja. Uiteindelijk. Maar er zijn zoveel lekkere etentjes hier op Curaçao. Dus ik denk dat we maar gauw gaan beginnen. Ja. En beginnen met... Oh, ik wou nog wel even zeggen, we nemen jullie tips van harte. Bijvoorbeeld de top 5 Truckypan. Die komt er nog aan, maar we gaan niet zo heel vaak naar Truckypans. Dus we hebben er nog maar 3 of 4 uitgeprobeerd. Ja, 3 of 4 volgens mij, ja. 3, denk ik. En we willen er ook nog wat verder op het eiland bijvoorbeeld uitproberen, maar... Dat duurt nog eventjes. Dat komt er allemaal aan. Ja. We gaan gewoon beginnen. We beginnen bij nummer 1 en dat is Hemingway. Op Mambo. Ik vind Hemingway zitten. Je zit heel leuk, lekker aan het water. Het is heel chill. Ik vind vooral inderdaad dat je echt heel mooi kan zitten daar. Ja. Dat het is echt lekker. Ik vind het eten wel wat duurder. Ja. Voor wat je krijgt. De eerste keer voor het broodje met warm vlees of zo, weet ik niet eens meer zeker. Waarschijnlijk gaan jullie dat zo meteen zien in de serie. Vond ik, niet per se. Maar we hebben er nog een keertje geluncht, heb ik een salade gehad. Een Oosterse salade en die vond ik wel heel erg lekker. Dus ik vind het wel een prima tentje eigenlijk. Ja, ik heb daar een keer een uitsmijt gehad en volgens mij iets met kip, denk ik. Zoals altijd. Nee, toen had je carpaccio wrap. Oh ja, carpaccio wrap. Dat was wel dikke prima. Maar verder echt een superleuk tentje. Zit dus inderdaad op Mambo Beach. En wil je er nog wat over kwijt? Nee hoor. Nee? Nee. Dan gaan we door naar nummer 2. En dat is Kokos. Dat zit op Yantiel Beach. En dat is eigenlijk een beetje op de afgelegen plek van Yantiel. Normaal kom je alleen bij Zanzibar. Of misschien zelfs bij Tinto. Maar als je iets verder loopt, dan kom je uiteindelijk bij Kokos uit. Jij bent er nog nooit geweest. En het is gebaseerd op streetfood. Vorige keer dat ik daar was, had ik pulled chicken. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, het zag er wel een beetje karig uit. Hier nog even een shotje daarvan. Verder was het tentje echt wel lekker zitten. Je kan ook daar lekker aan het strand zitten. Volgens mij is het daar meestal wat rustiger en heb je niet het gevoel dat iedereen bovenop je lip zit. Want het is allemaal wat verder uit elkaar. Maar volgens mij kun je niet dineren bij Kokos ook. Nee, volgens mij is het echt alleen ontbijt en lunch. Ja, volgens mij wel. En... Dan weten jullie dat ook vast. Dus als je Yantiel opkomt, de parkeerplaats, helemaal doorrijden aan het einde en daar zit Kokos. Yes. Komen we bij nummer 3. Dat is een van mijn favorietjes. Nummer 10. Nummer 10. Ook zit... zeker een van mijn favorietjes. Ja, oh ja, oké. Okay. Die zit aan de Santa Rosa weg. Is helaas niet open in het weekend. Dus ja, ik kom er vrij weinig. Alleen in vakanties of als er bezoek over is. Nummer 10. En je krijgt alles bij nummer 10 is groot. Ja. Als je een taartje bestelt, is groot. Als je een wrap bestelt, is groot. Dus ga er niet heen met een volle maag. Zeg maar. Maar je hebt daarvan alles en... Ja, ze hebben ook wekelijks... wordt de menu ook aangepast volgens mij? Ja, je hebt een weekmenu en je hebt ook een standaard menu. Maar dat weekmenu wordt steeds aangepast inderdaad naar... Ja, van alles en nog wat. Ja. Je kan de quesadillas krijgen, maar ook breakfast burritos, dus met ei. Je kan wafels krijgen met vers fruit, club sandwich of met zalm. Het kan allemaal. Echt, dit is ook wel echt... Een van de betere lunchtentjes en je krijgt ook echt veel. Ja. En vaak ook zoals vers fruit of zo, dan krijg je lekker er dan bij. Ondanks dat je een broodje kip hebt bijvoorbeeld, krijg je alsnog fruit. Ja, erbij. Je krijgt een broodje kip en dan krijg je cassave of zo erbij. Ja. Of koolsla of zo kun je vragen. Ja. Of je krijgt er een side dish bij, maar dat is eigenlijk helemaal niet nodig.
Nee, het is echt veel wat echt je daar krijgt. En je kan daar ook lekkere cakejes halen, mocht je dat willen. Rainbow cake is zeker een aanrader. Die is echt lekker. Je had laatst de espresso. Espresso. Ik wou zeggen carpaccio. Nee, dat klopt niet. Nee. De espresso cake. Ja, die maar, vond jij... ja, espresso chocolade cake. Normaal vind ik dat wel lekker. Maar deze vond ik, ja, het was ook lekker. Maar de rainbow cake vond ik lekkerder. En cheesecake moet daar ook heel lekker zijn. Ja, die is ook heel groot. Ik heb hem nog niet geprobeerd. Nee, die zou je halen. Vorige keer, was maar niet helemaal vergeten. Alright, dat is nummer 10. Dan gaan we door naar nummer 4. En dat is Mundo Bizarro. Gevestigd in, dat kwam er lekker uit. Gevestigd in Willemstad. Het is Cubaans georiënteerd. Ze hebben daar een iets andere kaart dan ergens anders. Wij wilden, we wilden een club sandwich, volgens mij een club kip. Maar het brood was op of zo. En toen was de dame, die hielp heel erg mee. Die zei, ja, maar ik heb wel pistoletjes. Ik maak wel wat lekkers voor jullie. Toen heeft ze helemaal geïmproviseerd, of de kok in ieder geval. Helemaal geïmproviseerd, hadden we toch nog kip en... iets wat op een club kip leek. Ja. En ja, was echt wel lekker. We zaten daar wel met z'n tweetjes, omdat het... Was het zondag? Ja, volgens mij wel. Het was echt heel rustig toen wij er waren. Niet zondag, want toen, we waren nog heel vroeg. Zondag zit ze volgens mij zaterdag was dicht. Het volgens mij, want zij zei toen in de avond op zaterdag is altijd live muziek. Oh ja, klopt. En door de week is het daar wel druk, want er zijn alle toeristen er. Maar door het weekend dan valt dat enigszins mee. Maar ja, dat is lekker, lekker als je door... Willemstad heen wandelt om een lunch te halen. Ja. En dan gaan we weer terug naar Jan Tiel. Dan gaan we door naar nummer 5. We gaan terug naar Jan Tiel. Dat is Zanzibar zelf. Laat ik even gelijk één ding zeggen. Voor de bediening hoef je niet naar Zanzibar te gaan, want je kan echt soms heel lang wachten. Maar het zit wel lekker aan het strand. En als je daar toch bent, is het prima. Het eten is ook lekker, vind ik. We hebben een keer ontbeten. En vaker geluncht. De carpaccio is lekker en de clubkip daar is ook erg lekker. Ja. En, ja, ik weet niet wat jij hebt gegeten. Maar... Ja, ook vaak carpaccio of clubkip. We zijn wel een beetje hetzelfde, maar ook een diverse menukaart wel. En ja, je zit gewoon lekker bij het strand onder een hele grote palapa. Zo'n overdekte strandtent is het eigenlijk. Ja, hoe je erbij zit is echt super lekker. Het is inderdaad alleen de bediening is wat basic. En ja. Ze denken niet heel veel zo ver met je mee, zeg maar, zoals bij Mundo Bizarro, waar ze tot een oplossing gaan. Bijvoorbeeld als het heel druk is, zeggen ze wel, als je bijvoorbeeld je clubkip zonder ei wil, ja, kan niet. Is druk, kan niet. Ja. Nou, oké, is wat voor te zeggen natuurlijk, maar ja. Maar het verder, is dus wel lekker en ja, ga er gewoon lekker langs als je lekker op het strand ligt. Lekker drankje doen kun je daar ook. Lekker muziekje. Heerlijk. Verder een toptentje. En dat waren ze alweer. De 5 lunchtentjes van deze week. Binnenkort dus ook nog een derde serie hiervan. We proberen het een beetje te variëren. Dat je niet ineens alleen maar eten hebt. En dan geen eten meer. Ja. Laat ook zeker weten wat je nog meer wil zien. De Truckypan staat dus nog op onhold. We gaan ook nog binnenkort de leuke snorkelspots laten zien. Dus laat weten wat jullie graag willen zien. En dan gaan wij op onderzoek uit. Yes. Dan gaan wij jullie bedanken voor het kijken. Mocht je dit nou een leuke video vinden, doe even dat blauwe duimpje omhoog. En vergeet zeker niet te abonneren. Want morgen om 4:15 staat de reguliere vlog weer online. Speciaal voor jou. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg en dat is ajo, Temaljan, oftewel doei en tot morgen.